mami, siente este ritmo pegajoso. Ja, hoe kan het nou zijn dat hij nog niet weet dat hij met jou een diamant in handen heeft? Eerlijk, zonder hem schijn jij nog een Sachin Duska's bright yellow gown, like her favorite sunflower, reaches for the light. It reflects her journey from humble beginnings to a life rooted in strength and joy. Dutch Caribbean. Miss Na's luxury collection is Miss Dutch Caribbean. Miss Dutch Caribbean, kom maar naar voren. Jij bent een jaar lang het gezicht van Na's Luxury Collection. En er zitten heel wat trotse mensen in de zaal. Ja, en deze jurk staat haar ook echt fantastisch. Mogen jullie samen op de foto? Dankjewel, Nazan. Nou dames, sluit maar even aan voor de gezamenlijke foto. De third runner-up voor vanavond is geworden Miss Dutch Caribbean. Ja, wat heb jij het goed gedaan. Voor het eerst deed Dutch Caribbean vanavond mee. Geef haar een groot applaus. Miss Universe 2025. Hier in de Netherlands. En ook een groot applaus voor onze third en fourth runner-up. Een groot applaus voor onze top 5. En lieve dames, jullie mogen ze graag feliciteren. Dank jullie wel en tot bij de afterparty.